In Veenwouden wordt volop praat over de invulling van het nieuwe multifunctioneel centrum. Wordt het een sporthal of een Liedsere sportseel? De dwarsbewoners zien als enigste optie de sporthal. Een scenario dat ook nog open staat. Maar het college had een voorkeur voor de sportseel. Vanuit de ambtelijke organisatie en het college is zo'n met de financiële kaders die we meedoen hebben. En daarmee komen ze uit om het vaststellen te doen om een sportzaal te kiezen. Maar de regie staat altijd vrij om een van die twee te kiezen. We willen eerst scenario's hebben we uit kiezen kennen die aansluiten bij de wensen vanuit het dorp. Want echt, daar luisteren we echt naar. We vinden het echt belangrijk om die mensen aan te jaren. En we begrijpen de onrust die er bestaat. Maar we zijn als RIA natuurlijk, maar we zien naar alle factoren. En daar moet nog een schoen worden en daar is dat debat voor 6 mei. Dan gaan we zien welke wordt het. En daarin zie ik wel dat de projectgroep echt wel probeert om dat zo vol mogelijk uit te slepen binnen dat bedrag. Maar we komen er gewoon aan van ja, mooi en wel RIA dat je hem zegt dit is het bedrag, maar dat kan gewoon net. Dat we een sporthal hebben willen, dan moet ze nou gewoon even van vinden wat een steen in. Vinden wij het belangen en dan even trop pakken en dat je heel beschikbaar stellen gaan. Als er een sportseel commercieel, kunnen bij gelijks de voetbal en karbal er net meer goed te rochten. Dat is, vind ik, het minste onder het rietswerk. Maar toen net alleen luisteren natuurlijk naar een dorp, maar toen echt naar de hele gemeente. En dat vind ik, en ik denk ook alle collega-rietsleden, wel het moeilijkste. Maar wie begrijpen echt absoluut die gevoelens die er echt in Veenwouden lezen. Ik had nog nooit dit beleefd, maar voor het eerst in mijn leven is mijn bel te goed op. Sabbot had ik de horen het bellen met mensen en inwoners en belangstellenden die dit echt omgeeft. Ik denk dat de gemeente goed zien had van ja, maar wat voor impact heeft dit als dit inderdaad een sale wordt in vergelijking met een sporthal. Voordat zij over uw toekomst besluiten gaan. Dus ik vind het heel wichtig dat de RIA dus, en daarom zie je van die zin ik wel even wat de publiciteit op, dat de RIA echt goed weet van hé, maar wat is de impact van als wij er aan zijn maar over besluiten gaan.